De manortor, de cultusdans, is zinnenverbijsterend monotoon. Elk gebaar dat steeds opnieuw herhaald wordt, en dat kan soms een hele dag of een nacht duren, elk gebaar heeft een magische betekenis waarvan de zin alleen gevonden kan worden ergens aan het einde van een der ontelbare dwaalpaden van het animisme.